Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is vrijdag 1 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Misikaba, zorg in AZ gaat door dankzij tijdelijke oplossing. Veel apparatuur die wordt gebruikt voor chirurgische ingrepen in het AZ Paramaribo is aan vervanging toe. Dat heeft minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid donderdag meegedeeld in de DNA. Volgens de minister vormt vooral de defecte zeeboog momenteel een groot probleem. Het apparaat wordt ingezet bij verschillende operaties en is essentieel voor de uitvoering van chirurgische ingrepen. De benodigde onderdelen voor reparatie zijn inmiddels besteld en worden naar verwachting in de eerste helft van komende week in Suriname geleverd. Om de zorgverlening voor te zetten is gekozen voor een tijdelijke noodoplossing. Daarbij wordt een apparaat gebruikt dat normaal wordt ingezet bij niersteenvergruizing. Volgens Misikaba zijn hiermee de noodzakelijke operaties inmiddels hervat. DNA wil dienstreizen parlementariërs drastisch terugbrengen. De dienstreizen van de leden van de DNA moeten drastisch worden teruggebracht. Dat zei DNA-voorzitter Ashunaddin woensdag in gesprek met ABC Suriname. Volgens Adin zal een totaal overzicht worden gemaakt van alle platformen die de dienstreizen van de afgelopen 10 jaar hebben georganiseerd. Dat overzicht zal vervolgens intern worden behandeld en geëvalueerd. De dienstreizen zullen drastisch teruggebracht worden, benadrukte Adin. Volgens hem wil het parlement daarmee besparen en tegelijkertijd investeren in de versterking van de eigen capaciteit. Met de vrijgekomen middelen moet het mogelijk worden meer wetgevingsjuristen aan te trekken en meer wetten te behandelen, aldus de parlementsvoorzitter. Adin stelt dat Suriname zich momenteel in een moeilijke situatie bevindt en dat veel burgers het zwaar hebben. Daarom vindt hij dat ook parlementariërs soberheid moeten betrachten. Gedetineerden ingezet voor schoonmaak van Sommelsdijkse Creek. Gedetineerden hebben maandag meegewerkt aan een schoonmaakactie langs de Van Sommeldijkse Creek in Paramaribo. De actie vond plaats op initiatief van het Directoraat Openbaar Groen en Afvalbeheer van het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening. Bij de opruimactie werden gedetineerden ingezet om zwerfvuil langs de oevers van de creek te verwijderen. De werkzaamheden werden uitgevoerd in samenwerking met het Korps Penitentiaire Ambtenaren van het Huis van Bewaring. Volgens OGA is afval verwijderd dat in de loop der tijd in het water en de directe omgeving terecht was gekomen. De schoonmaakactie maakt volgens het directoraat deel uit van het bredere streven van het ministerie om te werken aan een schonere en duurzame leefomgeving. VHP. Arbeiders zwaar getroffen door economische situatie in Suriname. De VHP stelt dat arbeiders momenteel zwaar worden getroffen door de economische situatie in Suriname. Volgens de partij kampt de werkende klasse met afnemende koopkracht, inflatie en groeiende financiële onzekerheid als gevolg van falend regeringsbeleid. In een verklaring benadrukt de VHP dat arbeiders een onmisbare rol vervullen in het economisch herstel en de nationale ontwikkeling van het land. Zonder menselijke inzet en productieve arbeid is volgens de partij geen duurzame economische groei mogelijk. De werkende klasse wordt door de VHP omschreven als de ruggengraat van de economie. Volgens de partij is de huidige economische crisis geen onvermijdelijke ontwikkeling, maar het directiegevolg van politieke keuzes en een gebrek aan visie. De VHP stelt dat terwijl gezinnen moeite hebben om rond te komen, structurele oplossingen uitblijven.